Ja piwan banizar sum, o vestus nos me wakus man matje kleed man be mem gwegna kleed, wel an kaide halve nei, apena respotna na kleed wel hot dopet ribas. Tible. Anagul piwa piwa na divinom, petroalande. We kiala hi awam nek husul batul no. Pitur pandra men bui mesikle manbe. Ala manbe. Hase. Rumwa gulu met troef piwa betin. Wale. Medo nos non, wam tidak te guskut. Ay wam te guskut wa. Nonga dan batul no, batul pan te husul. Marie, husul. Atasola. Kusko wam. Benan me wa divina me ma kleina huslawes. De ma weg wikondon mees ma jans koi kwartlang. Weg na na bid op bukel. Dona bid me wakkebi peltri aan elkaar klant. Ze me weg wikondon tum ma jans die koi kwartlang. Yo hala ma rieste wa etta me wede. De laan matas ik wel monte gleska midisen dat klant madwa. Ja matas wa da. En jouw geldes keer aan meer wedding bicicletten, de gleska maar waar het omhoog hier de lo Christi, 5 kilometer te wel dat per wat niet omhoog, en in grandement drusten. Wil je dan biciclet drusten op een boer. Maar dus aan dan waar het omhoog de weg. Maar van bij boer per bureau buiten, mam gult, mam laat telefoon dan midisen qua. Nou mooi door. Daar heb bistro dom. Heso batia sikatia ma bat skul mehwa zi wa hen wa kat wen den kai nou ta de bola don me ma visibilet de hana henda pasida bantiam la hen heda ma in do to net wel do me sikatia wa de wel gul sikanta jawa kan midis nan hala beter zo nee en do gleich nou wat do ma jana vroer ne ala nou ons koi kwat la hamakdam la en schus laat je warm, aan makilla. Bid me edit. Bon. Ja, neemt een boogworm cheese. Ze wordt telefoon te weten. Hier, hij wou, heel wat die met de maat van mij gaan laat. Hij n'est pas venu à la maison, il doit être Philippe. Bon, ze, on hier laat die wijn maar nun. On bet cheese nun. Maar met deze zo warm laat dan. Laat ze die warm. En met zo'n te willen. Ja, de wilden was, en de later nun wie Peter was. Met, ik droog manche kant aan dag moeten welen, ja, ik droog dan. Ze waren het om op 5 kilometer terwijl was in bicyclette om te welen, ja, ik zag de hens. En ik droog op in even qua. En toen kwam kies de boer. Maar, kwam kijk man, zo best, zo kilometer stier ben we ben passeren hem kajuto was. Ja. En wakker bepel. Een bedje goed op bepel. Die kwetere woens dougéres nee wel gilne ai kwaad op tuberculosis. Dat zoek ik klein betekent. En het gebied dan zo wacht. Nou, hadden dat gebied nog voort, wat gebied heel voort wacht. Dat tappen klein. Dat is een daar van mij. Ja. En zie dan de som om klein maar.